geweest? Hartstikke mooi hier. Ja? Ja, we hebben genoten. Waar heeft u het meest van genoten? Van de straattheater en muziek. En het weer. Hoogtepunt? Marijke Boon, na zoveel jaar. Dat was heel leuk. En Jan-Willem Roy trouwens. Dat is ook heel leuk. Want? Dat was gewoon mooie optredens van Jan-Willem Roy en zijn band bij Onder de Pannen. Ik vond inderdaad Marijke Boon heel erg leuk. Dus gewoon op straat. En dat doet een beetje meer denken aan vroeger, hè? Dus dat vond ik wel heel mooi. Hoe was het? Het was heel erg leuk, maar ook wel heel erg zwaar. Wat was zwaar? Dat je in een tent moet leven en dat je niet slaapt en dat je moet werken. Maar dat maakt het ook wel weer leuk, denk ik. Wat voor leuke dingen hebben jullie gedaan? We hebben heel veel gezopen. Dat was wel leuk. We hebben gewerkt. Dat was ook wel leuk. En we hebben een paar voorstellingen verzorgd. Ja, lekker gegeten. En lekker gegeten. Heel lekker, ja. heel lekker Vrijwilligers gegeten. eten is echt top hier. Ja, echt top. Het is gezellig druk, niet te druk. Dan kun je niet fatsoenlijk fietsen en zo, maar het is gezellig. Mooi weer. Dus ja, goede voorstellingen. Dus ja, wat wil je nog meer? Nou, onder andere, wat is uw hoogtepunt? Maar van de voorstellingen, dat was daar het Denko op het strand bij paal 8. Dat ging over de tsunami. Er zijn 20.000 mensen verdronken en er zijn nog 2500 mensen vermist. En die werden daar als het ware herdacht op het strand bij paal 8. En dat was zeer indrukwekkend allemaal.